Hallo lieve mensen en welkom bij weer een nieuwe boeien. Mijn naam is Paula en vorige week hebben jullie kunnen zien dat ik op bezoek was bij het Regionaal Historisch Centrum Limburg. Daar heb ik tevens vorige week een rondleiding gekregen, wat jullie dus nog niet gezien hebben, door het centrum daar. En dat is eigenlijk een wel heel bijzonder gebouw, in verschillende lagen opgebouwd met allerlei depots waar ze dus belangrijke stukken bewaren. Waaronder dus ook een document van Napoleon met ook echt zijn zegel en zijn handtekening. Tevens heb ik even een kijkje mogen nemen in de schatkamer daar. Dat was allemaal te veel materiaal om dat in de vlog van vorige week te proppen. Dus dat heb ik voor deze week voor jullie gepland. Wat het eigenlijk boeit, ja, het is gewoon heel erg mooi om te zien. Het is gewoon tof dat die stukken daar bewaard worden en dat het er dus nog steeds is. En dat je zo dus toch een beetje terug kan kijken. En dus met dat onderzoek wat ze daar doen, kun je dus ook kijken of jij misschien zelf wel een afstammeling van bijvoorbeeld Napoleon bent. Dat zou toch super tof zijn. Het is een beetje een andere boeien als wat jullie van me gewend zijn. Dit is tevens ook een afsluiting en gelijk ook een intro. Maar ik vond het zo'n toffe beelden dat ik jullie deze toch nog even wil laten zien. En ik wens jullie vooral heel erg veel kijkplezier. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren. En dan ben ik volgende week donderdag weer bij jullie terug om 4 uur met een nieuwe aflevering van Boeien. Nou, we zijn er. Ik heb Tim bij me. Ik zwaaien. En we gaan nou even kijken wat hier allemaal te doen is. Hier is het charterdepot. Maar dan moeten we even wachten op degene die het voor ons open komt maken. Oh, oké, want we mogen hier niet in? Nee. Daar liggen oude middeleeuwse charters, perkamenten vellen. En daar mag niet zomaar iedereen bij komen. Maar wij wel. Haha. Maar we moeten even wachten tot de sleutel is. En waar staan we nu? In het depot van het Regionaal Historisch Centrum Limburg. Het grote archief van de hele provincie Limburg. Waar je van alles kunt vinden over je woonplaats, je familie, veel meer. Lijkt wel een schoenenoutlet of zo hier. Maar Tim, wat zit er allemaal in die dozen? Er kan van alles in zitten. Maar eigenlijk alles wat met de gehele provincie Limburg te maken heeft. Dus met gemeentebesturen, provinciebesturen, de kerken, allerlei verenigingen die er zijn geweest. Ja. En eigenlijk alles wat maar hier naartoe wordt gebracht. Ja. Vanuit het idee, het moet bewaard worden. Nou, hier zien we het zegel van Napoleon. Hier is een eigen handtekening. Wat gaaf. En dat hebben jullie hier gewoon liggen. Oh, dit is wel Heel mooi hè, met de gouden mooi. zegel. En waarom werden die zegels eigenlijk aangehangen? Dat is dat is een contract, een handtekening eronder. Het is eigenlijk ook een zegel, is de authenticiteit. Dit is dus de schatkamer, Tim? Dit is de schatkamer van het RACL. Hier liggen allemaal stukken die om de een of andere reden een bijzondere plaats in onze collectie innemen. Ofwel ze zijn heel oud, misschien wel de oudste. Ja. Of ze hebben het over een heel bijzonder onderwerp. Of zoals dus de lange perkamentrol wat je ook niet zo vaak ziet. En wat is nou jouw favoriete stuk hier? Ik denk dat deze wel interessant is. Hier achteraan. Ja. Een soort van roede die hier ligt. Hemel. De tak. Ook niet eens gewoon een kleintje, maar gewoon echt heel lang. En dat zijn eikeltjes, denk ik? Het zijn eikeltjes inderdaad. En je zou je kunnen voorstellen dat het een soort van martelwerktuig of zo, Ja. straf is. Ja. Of een roede, maar dat heb ik me laten vertellen dat het dat niet is. En wat is het dan wel? Volgens mij heeft het gewoon een ceremoniële functie. Oké.